Bob de Vries van de BAM-formage, de ploeg van Jillet Anema, is superieur op het ijs. Maar kennen ze het peloton echt de Willem lezen op de dik. Mooi Ingmar Berga en Christijn Groeneveld. De winnaar van Valinier winnen ze wel een hele sterke ploeg. Maar drie deelnemers onder start in Holland voor de 24e editie van het IEP en NK over 100 kilometer. Dat hier zelfs alles te mooi zien, maar de waarsomstandigheden. 32 graden en een warm windje. Eerst een loze ronde die door Heijem gaat als eerbetoon aan Willem Poelstra die op 16 oktober 1999 op de Jaap Edebaan verstoor onder een hetstilstaan. En dan gaat het los. De route rint naar Bartleheim, Wanswet, Bedaard, Jislum en Ginnem via Verwet en dan terug het centrum van Marm waarom naar Haarlem. 3 keer en dan nog 6 rondjes van 1400 meter. Hier moet nummer 90. Is het Durkfabriek uit Jobbageer die het 8 graden dit NK eens een keer op zijn namen schreeuwen wil. In de eerste 30 kilometer binnen er wat lieds ontsnappings. Maar het begint serieus te lieken als Ingmar Berga hier op kop maar Geert Plender uit Kampen een voorsprong nemen. En deze ongeval is voor een protte deelnemers de dribbel. Ze rieden in het reet en moeten dat bekepen. Liek is hier de winnaar van 2008, Arjen Smit. Ja, veel te warm. En ik voor Peter Nauta uit Balzert is het oer en uit. En dat geldt ook van Jan van Zit vanuit Ljouwert. Maar er binnen volle meer. Het wordt op volslijn slagveld. En dan komt er een kopgroep. Met Saman. Bob de Vries uit de Halen. Rob Hadders uit Grens. Ingmar Berga uit Hogeveen. Willem Hut uit Waskemer. Christijn Groeneveld Heerhugowaard. Gerwin Smit uit Helmond. En Dirk Fabriek uit Jobbageer. Een serieuze ontsnapping. Oorzijn. De enige ontsnapping, want de andere man ben haast alle al afgestapt. 3 man dus in de kopgroep van de BAM-formage. Dat binnen Bob de Vries, Ingmar Berga en Christijn Groeneveld. Maar wat wichtiger is, ook nog 3 Friesen. Zo het dan een slagje, een Frieske overwinning. Zond 98 net meer voorkomen. Door wie het Jan Eijzer Kromkamp die de 100 kilometer won. En dat is ontnota de jennerste Fries. En zag je de samen verder. En dan is er een demorage van Bob de Vries uit de Halen. Hij beziekt het, maar hij bloot in het zicht van de oren 6 man. Bob zal het dan echt net oprijden. Maar de bandploeg luidt de sweeper eroer, want de winnaar van Valinier beziekt het dan direct weer eens een keer. Het is Christijn Groeneveld die er hier van tussen gaat. En dan Dirk Fabriek in de achtervolging. En die had zelfs gekregen van Willem Hut die het aansluiten had. Het spul kan op een ei beginnen. De 3 bammers oerlissen even. En dan moet Ingmar Berga het op een ei beziekje. Hij slaagt een gotje van een hele minuut. Bob de Vries en Christijn Groeneveld binnen led van doel om nummer 87 Gerwin Smit naar voren te rijden. En dan is het beste er bij Bob de Vries. Ingmar Berga liet het dan op de winsthouding in. Al had er het reeg. Fijn. Vreemde vraag. Want hij had deze rondjes al zo vaak al aan. Het komt grift door de warmte. En dan de laatste pleestelijke rondjes in Haarlem. En is het Christijn Groeneveld die de ploegmaat Ingmar Berga waarom pakt. Hij docht hem de groetnis en dan is het een kwestie van erop en de roer. En zo prolongeert het Christijn Groeneveld de nationale titel voor Berga en Gerwin Smit. Bob de Vries, stikken en deeën, wordt vierde. Bij de eerste fjouwer 3 man uit de BAM-formage. In de training had ik wel door dat Christijn Groeneveld en Ingmar Berga supergoed waren. Maar bij mij wou het nog steeds niet zo goed, maar vandaag ging het alle 3 top voor hem. En ja, op zo'n dag is dat natuurlijk prachtig.